Einde aan haardiscriminatie op Sint Maarten. Dat is een onderwerp wat al langer speelt. Leerlingen mogen de klas niet in als ze een bepaalde haardracht hebben. En nu heeft Melissa Gums, de minister van Onderwijs, Cultuur, Jeugd en Sport, naar alle schoolbesturen op het eiland gezegd: bereid je voor op een wet die een einde maakt aan haardiscriminatie. De wet is nog niet aangenomen, maar er moet wel vanuit worden gegaan dat hangende wetgeving al kan worden beschouwd als wetgeving. En dat betekent dat leerlingen niet weggestuurd mogen worden vanwege hun haar. Het gaat om het recht om natuurlijke kapsels te dragen, zoals afro's, dreadlocks, twists, vlechten, cornrows en andere beschermende stijlen, mits deze schoon, goed verzorgd en niet belemmerend voor de leerlingen of de veiligheid zijn. Religieuze hoofddeksels, zoals de hijab, zullen eveneens worden beschermd, aldus de minister, die verder aandacht besteedde aan een leerling uit Guyana, die hele goede cijfers haalde afgelopen jaar en dreadlocks droeg. Ze zegt, het een heeft niks met het ander te maken. Leerlingen mogen gewoon hun haardracht hebben en voor iedere leerling is er natuurlijk ruimte en ook natuurlijk de hoop dat ze zulke hoog mogelijke cijfers halen. Nou,